Het is een brede weg waardoor automobilisten erg hard rijden. De zone is 30, maar er wordt vaak 60 tot 80 gereden. Maas en jongens is het druk met verkeer in het Westeinde. Met fjouwerskwallen in de buurt en een soort werk- en sloepverkeer ondervinden gewoon de Douwe Kalmarlenen als een racebaan. Er reed een jongetje langs, maar een auto reed ook nog door. Toen kwam hij bijna tegen een jongetje aan. Met de deal van folders beziek je wiekbewenners automobilisten te bewegen haar gedrag aan te passen. Bent u zich ook bewust dat dit een 30 kilometer weg is? Nee, niet per se. Nee, wat Nee. dacht u wat hier de snelheid was? Ik heb geen idee. Waarschijnlijk 30 hoor ik, denk ik. Tegelijk willen de actievierders een signaal aan aan de gemeente Ljouwert. Verzoeken om politie en gemeente om meer veiligheidsmaatregels te nemen, gaan nog geen gehoor krijgen. Ja, wij kunnen hiermee teruggaan. Alleen het effect moet wezen dat we een andere inrichting krijgen. Dus bloembakken op de wei, 3D-tekeningen, weer door mensen denken van, oh jongens, veiligheid.